Téim sin na húdan na dhearach beg an thoiseach. Agus ha mis gach dá úl agus dá fér. Tá mi georí fér boineach na gá bún agus ma níu sin fér fulcht láf agus cud am sin. Yes, ban. Mixed spice. Mixed spice. Na, kun je roetbek zuurli met aan kujak. Die gaan het u. Spanté. Agus. Van een haat roetbek jaar. En ik kunt Spaan suiker aan kujak. Zo nee, hij zou niet tot in huis. Ver is een vlaag. Ga je me daar ook nog zo? Van ver is een vlaag. Zo'n vlaag, kleva. Ha daar ver ik het niet. Die oelige. Ver maar dat je doel. Tot een kracht komt je, tot zo je. Dus als je een jarig schies, verbek maar naar de hoeden heen. Zo, dus je het heerlijk. Als je niet gaan naar vannen, kun je gaan naar vannen. Gaan naar vannen les. Als je niet toch goed thuis, research. Als je niet, als je toch goed thuis, càise, gorm en naar vannen. Dat is richtig. Ik wil geen nes jesha. Ha, wel zit er goede kaal als een vannen, een code van jou. Ik is die na je. Feimischen dus een Parcels in. Dus feimischen pastry rollige gemacht. Het Doileag rollige gemacht, daar hier gelje grammet de huis heejach, een hanige bu. Es ga jarig aan een schia kjarnaken. Hij vlugig oren na thuisje le bek aan boern, gan jenig ma schach le meskig na messen agus a bruhig na hoschen en richele. Dus tol je doet, had als je tol te vers, tol je doet. Ga van je neren mag. Dus je misschien u, brusje gaat voor u. Dus je gaan navin. Je gaat navin. Ik 180 degrees van naven. Zo'n maar kook met een friet. Kleva. An dúirs go bhfuil at fuair hat Doileag go déanú cótach le siúgar, pútar, búrn agus boineach dá bí buie. Gág seo ach a las, gaiise na chelga dheorí róhílis. Doileag het cut magariru. Tja, dan is. Ik ga goed en vurig. Ik zag goed al die vurig. Oh, had ma heen. Gaan je als toortbas càise? Hier. Kan je? Dus als je het goed doet, je nu kutje. We gaan eens naar de history. Jesha al wel eens uit is. En dan heb je de ja nu verder gaan nog. Jenna. Maar hij is als de fridge. Ach, je roet als je naar Rijn. Jen. Jen de secret nog hè. Gaan we goed ver piezen? Oh, vet wel piezen.